Generatie Merkel worden ze genoemd. Jongeren die alleen Angela Merkel als kanselier van Duitsland hebben gekend. En dat staat op het punt te veranderen, want Merkel gaat met pensioen. Peilingen laten zien dat politiek voor jongeren in de Merkel-jaren een stuk belangrijker is geworden. Merkel vertrekt na 16 jaar. De kanselier is in 2005 begonnen. Man glaubt's nicht, aber als ich Bundeskanzlerin wurde, gab's das iPhone noch nicht. Onder haar leiding zijn de jongste generaties opgegroeid. Tschüss, Merkel. Ruhe, Ruhe. Also das ist eigentlich für mich beschreibt es die Ära Merkel am besten. Ja, Stabilität ist denke ich das, was mir am ersten einfällt bei Merkel. Deze week konden jongeren door heel Duitsland stemmen. Ze zijn nog niet kiesgerechtigd, maar hebben wel een mening. Ich finde den Klimawandel wichtig, Gleichberechtigung und Rassismus. Sinds Merkel kanselier is vinden er ook schoolverkiezingen plaats. Dit keer doen 2500 scholen, bibliotheken en jeugdclubs mee. Het zijn er meer dan ooit. De belangstelling van jongeren voor politiek is de laatste jaren met de helft toegenomen. Hier brengt de generatie Merkel een inofficiële stem uit. Deze generatie wordt wel omschreven als politiek bewust, kritisch en ja, ongeduldig. Merkel is best populair onder jongeren, ook al was ze zo traag met digitalisering. We brauchen een smartboard. Fehlt manchmal dieses smartboard en zo. Ja, en zo kunnen we dan niet richtig leren. En de frustratie is groot over maatregelen ter bescherming van het klimaat. En die ältere Generation hebben dat vernachlässigt? Ja, denk schon. Das war denen halt nicht so wichtig. Die haben andere Themen. Die Jugendlichen kriegen den Klimawandel so krass mit. Überall. Sie wissen, es ist jetzt an der Zeit, was zu tun. Jetzt. Also sie wollen schneller, dass schneller etwas passiert. Het is de toekomst die zorgen baart. Ich meine, bis jetzt war ja eigentlich alles in Ordnung. Und was jetzt kommt, ist so ungewiss und das macht mir so ein bisschen Angst. Volgens de landelijke exit poll hebben de meeste jongeren op de Groene Partij gestemd. Op de derde plaats de partij van Angela Merkel. Es wird schwierig, sie zu ersetzen. En op het